De politie en de brandwacht moeten eerst wachten voordat de hitte uit het huis is. En het jeder als daarna kan er onderzoek dienen worden. De oorzaak ligt dus langer op een wachtje. De politie is drukdoende met onderzoek. Er zijn heel veel factoren die ze mee moeten nemen. Dat zijn gesprekken met mensen. Mensen moeten hun ervaringen kunnen delen. In huis gaan ze onderzoeken. Het moet ook veilig zijn natuurlijk om in het huis te kunnen betreden. Dus dat zal wel enkele dagen duren voordat het onderzoek helemaal compleet is. Krijgt toen 11:04 krijgt de brandwacht de melding van een brand onder de Emanuel Murantstraat in Ljouwert. Als er 2 spuitwijnen en een heegwerker aankomen, is de brand al uitslaand. Er is meteen ingezet op redding, omdat meteen ook het bericht kwam dat er nog 4 mensen binnen zouden zijn. Nou, van de 4 bewoners zijn 2 bewoners via de normale weg naar buiten gegaan en 1 bewoner is via het raam, via de dakgoot en de dakraam van de buren is hij dus de brandende woning ontvlucht. En een van de bewoners is binnen, die is met de hoogwerker door de brandweer gered. Nou, dit is het slachtoffer die met zware verwondingen naar het ziekenhuis is gebracht en daar ook vervolgens is overleden. Deze jongen wenne in het huis. Hij kwam in de nacht weer om en zei zijn kamer in de brand staan. Vanmorgen had hij mij oorhuisgenoten en vrienden een blomkadel heen van hun vriend die het verstoren is. Nou, het wie meer gewoon een beetje het respect wist, hoor. Gewoon van, nou ja, wij kennen hem dusdanig, wij vinden hem, wij hebben genoten van zijn gezelschap en we denken van, nou ja, wat wij kennen het is een blomkadel is en misschien nog wat andere dingen, maar dat is al spiritueel, een beetje zweverig om het zo maar even te noemen. Gewoon even voor je eigen gemoedstelling. Wat wie het van een vriend van jou? Een goede, joviale vriend. Je kon altijd even met hem praten, je kon altijd even met hem op stapje wisselen, want daar weer een soort van. Dat weer vond ik fantastisch. Dus dat die gewoon niet mee. 4 fusen jonken de wenning hebben we reekskeer. 4 huishoudens moeten daarom de komende dagen ergens oors opvangen worden.